Vlaanderen. En welkom bij Learn English with Roland, oftewel Leer Engels met Roland. En in dit hoofdstuk, hoofdstuk 11c, gaan we het hebben. Ik heb trouwens geen idee waarom dit hier staat. Maar in hoofdstuk 11c, of, 11c gaan we het hebben over de dingen die we op het strand kunnen vinden. En ik heb links op de woord op zijn zwart weer in het Engels staan. En rechts staat in het rood de Nederlandse vertaling. Daar gaan we. Beach stuff. Beach stuff. Beach. Beach. Sand castle. Sand castle. Bucket. Bucket. Shovel. Shovel. Towel. Towel. Sunglasses. Sunglasses. Beach umbrella. Beach umbrella. Dus letterlijk strandparaplu. Maar gaan we zien het hier hebben over een beach. Bedoelen we echt de parasol en niet de paraplu. Hè? Tenminste, ik hoop dat je die zo min mogelijk nodig hebt als je naar het strand gaat. Beach umbrella. Dus beach umbrella. Sunscreen. Sunscreen. Sea. Sea. Pier. Pier. En dan afhankelijk van waar je bent, kan het coast of shore zijn. Dus coast of shore. Dus coast of shore. En dan, ja, dit woord kennen we natuurlijk al lang, maar ja, goed, aangezien we het over het strand hebben, dan toch nog maar een keertje de sun. Dus sun. En dat is ook, maar goed, dat zeg ik bijna in elke les dat er nergens een toevoeging voor staat, omdat in Engels alle woorden, alle toevoegingen steeds te zijn, dus THE, daar is verder geen verschil in. Dus de laatste sun. En dat was hem, deze Engelse les voor nu voor vandaag. Thank you very much for watching, and goodbye!